Van Jude. Mining na Marilva. En dit is Spangtori Academy. Voor meer en beter Surinaams. Ori Aina Tapu. Ori Aina Tapu betekent letterlijk in het Nederlands ergens een oogje ophouden. Het kan ook vertaald worden als een oogje in het zeil houden of iemand heel strak aankijken. Het is een werkwoordsvorm. Het wordt vaak toegepast als een gezegde binnen de Surinaamse taal. Zullen we een voorbeeldzin doen? Dimensi takaben wango in atas fuarfro. Mi ormi aila in tapu. Toen ik zag dat hij zijn hand in de tas van de vrouw wilde steken, bleef ik hem strak aankijken. Ori ai na tapu. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tangong!